hele simmer had Omroep Friesland Radio verslag dienen vanaf verskate campings. Maar waar komt veel meer west. Dus jouw die del en geniet je van de prachtige simmer die het wonen hebben. Vanaf vrijdag zijn we op pad geweest vanuit Amersfoort naar Ameland. Waarom dacht u van we gaan op een fiets? Ik vind als je het hele jaar al sportief bezig bent geweest, dan mag je jezelf uitdagen in deze vorm. Dus dat is een moment voor mij en voor ons om onszelf te testen. Hoe staan wij in het leven? Nou, het gaat ons aardig goed af. Wij streven ernaar om onze dochter te leren hoe Nederland is. En dat in Nederland verschillende soorten mensen bewegen. Dat de mensen zijn niet alleen maar de mensen die in Amersfoort wonen, maar ook een stukje meer van Nederlandse cultuur en de mentaliteit. Je merkt vanaf het moment dat je van Zwolle naar boven gaat, dat de mensen eigenlijk oerrasmensen zijn gebleven. Lief, aardig, vriendelijk en hebben veel geduld met elkaar en voor elkaar. En dat is haar ook opgevallen, dat onder Zwolle, dat de mensen veel meer stress in hun lichaam hebben en die maken elkaar gewoon soms een beetje af. En dat bedoelen ze niet zo, maar het is puur omdat ze te veel willen van wat ze eigenlijk aan kunnen. En hier doen ze poco poco. Ze gaan gewoon met de tempo op zo'n Curaçao's. Poco poco, dus dat betekent rustig aan. En dan stressen ze niet zoveel als onder de rivieren, zoals je het noemen wil. Dus Friesland is het Curaçao van Nederland? Ik denk het wel. Ik denk het wel. Daar zijn de mensen gebleven. Dat is voor. Dat doe je niet mee. You think I pretend. En deze kant op. Hey, kun je horen? Hey! Deze kant. Hey, harder. Hey! Wauw, applaus. Ik heb zelf ook altijd recreatiewerk gedaan. En bij ons is het eigenlijk altijd zo van overdag speelden we met de kinderen en 's avonds speelden we met elkaar. Ja, in huis doen we wel spelletjes met elkaar. Ja. Het hoedenspel bijvoorbeeld. Of Briefjes. Of met briefjes. Ja, dat is ook mooi. Zijn er wel wat liefdes en dat soort dingen? Ja, dan moet je niet bij mij zijn, dan moet je bij dan moet jij best wel vragen. Ach ja. Nee? Ja, mijn moeder weet nog niet, dus dan is het via de televisie zo. Ja, wie is dan de gelukkige? Amy! Oh jeetje. Maar dat is dus hier ontstaan. Ja. Want zij had ook 1 maand lang in de technische dienst en toen zaten we met z'n tweeën en 3 in een huisje. En Wil je nog wat tegen je moeder zeggen? Het spijt me. Wij bestellen het weer. Oh, oké. Ja, en daarom krijgen we mooi weer. Oh, oké. Maar weet u wat dat inhoudt? Nee. Weer bestellen. Nou, dan ga ik nog iets meer vertellen. Ja. Als je het weer bestelt, dan moet je het hele jaar vriendelijk zijn voor jezelf, voor je medemens. Niet liegen tegen elkaar, elkaar niet pesten, elkaar niet bedriegen. Topaardig zijn, geven en niks terug verwachten. En als je dat doet, dan heb je mooi weer besteld. Iedere keer dat je wat negatieve dingen doet, dan gaat een strafpunt eraf. Oh. Nou, dan komt de regen.
zaterdag gaat stormen, dat betekent moet ik toch even over nadenken. Dus ook op de camping wilt u er een beetje goed uitzien? Natuurlijk. Zeker weten. Dat is de campingdoeken. Wat zegt u? Dat is de campingdoeken. De campinglook. Ja, we gaan dadelijk weg, dus Wat gaan jullie doen? we gaan vandaag veel jeppen. Veel jappen. Veel jeppen? Nee, veel jeppen. Toch? Het klinkt alsof u dat nog niet eerder heeft Nee, gedaan. ik vind het ook heel spannend. Welkom op de VIEP-accommodatie in Burgum. Gaan jullie vandaag proberen te leren vierleppen. Wel even een beetje serieus, hè? Ik durf niet meer. Niet goed, ik ben veel te bang. Ja? Ja. Als ik 18 was had ik wel gedurfd, maar ik ben al 25, dus nee. Even bijkomen, de rest filmen, komt goed. Op het moment dat je in de stok zit, roep ik hou vast, hou vast, hou vast als het goed gaat. En als het niet goed gaat, als ik denk van of je komt terug of je gaat op die zwarte rand terechtkomen, want die is gewoon te hard om op te landen, roep ik los. Dan niet kijken van hey, misschien kan ik het nog wel halen. Nee, direct loslaten, want je breekt je benen. Dat is een garantie. Ja. Heerlijk! Top! Wat ging er nou mis? Nee, dat ging heel keigoed. Precies wat ik dacht, dus dat ging keigoed. Yes! Ja! Ik wil ook, Ja! Gaan jullie samen? Moet er ook bij. Ja, hij is een beetje het sekssymbool van het vierleppen. Ja, weet je wel. Helemaal prima. Niks mis mee. Vertel eens, wat is hier los? We zoeken een eekhoorntje. Wat? We zoeken een eekhoorn. Zag je hier een eekhoorn? Ja. Kan toch niet waar zijn? Jawel. Zit hier toch alleen maar konijnen? Nee, ook eekhoorns. Echt waar? Ja. Die renden hier over de weg heen. Nee. Jawel. Ik vind hier heel veel eekhoorntjes. Ja. Echt waar? Heb je al één in de tent gehad? Of? Nee, dat niet. De mensen die net wegliepen, die hebben wel een in de tent gehad. Ja? Die hadden een nest onder een caravan. Nee. Jawel. En toen? Ja, toen dachten we dat het een rat was, maar toen gingen ze kijken, dus toen was het een... Eekhoorn? Ja. Gezin. Een eekhoornsgezin. Ja. Dat is een beste lap. Ja, kijk maar eens even. Daar wil je wel een stukje van hebben, hè? Nou, dan krijg je dat. Dan leg je hem eraf, want ze mag ook wel even zien dat je wel moeite ervoor doet. Van waar komen jullie vandaan? Leeuwarden. Ja, ik komt uit Leeuwarden en wij komen uit Praag. Oké. En mist u de Oldenhoven al? Of valt het mee? Ja, je mist het altijd zomaar, hè? Maar ik heb hem op foto mee, hè? Echt waar? Ja, echt waar. Ja, van Heineken. Heineken ook nog? Ja. Ze komen voor jou twee hobby's samen in één schilderij. Zo is dat. Alleen ik ben een Amsteldrinker. Oh. Maar ja, dat maakt niet uit. Het gaat om het idee. Ik zet er even een bordje bij. Oh, dat is aardig.
voor die hongerige cameraman. En we zijn ook nog naar Assen geweest. Oké. Naar Bontewever, binnenzwembad. Omdat het toen vies weer was. En naar Rommelmarkt zijn we terug geweest. Ja, de Rommelmarkt. En dan heb ik een voetbalspel gekregen. Voor op de PlayStation of zo? Nou ja, Xbox. Oké. Heb je de Xbox ook mee? Nee, die ligt nog thuis. Maar ik wou hem wel mee. Mis je hem ook? Ja. Toen ik op vakantie was, had ik lekker wel de Gamecube mee. Oh, kijk, dat is gemeen. Hè? Maar dan mocht ik niet van me Nou. halen. Je hebt wel de tablet mee. Hè? Dan Ja, kun je wel. s'avonds... De tablet en de DS. Oh, kijk eens aan. Wat doe je voor werk? Ik werk in het MCL. Ziekenhuis. Als wat? Ik zit op facilitair. Aha. En ik doe nog de nachtdiensten van de helikopter. Als er een helikopter landt, dan staan wij op het dek. Oh. Ja. En wat maak je dan nu aan het dek? Wij staan er voor de brandveiligheid. We krijgen een melding. En dan kom ik hard van huis af. En dan moeten wij nog brandweerpak aan. Oh, ik nog. Helm op. En dan gaan we dus naar het dek toe. Verlichting aan. Nou, dekcontrole doen en dan kan hij naar landen. Hier komt hij dan. Tadaa. En ik vind persoonlijk, ieder Hollander moet 1 keer in hun leven hebben gewatlopen. Want watlopen is een spiritueel iets. Hè? Je ontmoet de natuur op een andere manier. En het geeft ook iets. Het geeft rust, energie en kracht. Je ontdekt je zwakheden en je krijgt power van de zee. Maar dat is een andere taal, hè? Dus we hebben vandaag gigantisch genoten. We zijn kapot, maar we zijn gelukkig kapot. Laat ik het daarbij houden. En wat doen jullie op zo'n vakantie? Nou, tegenwoordig is het zeg maar meer nachtleven. De mail altijd, hè? Als het lekker weer is, gaan we naar het strand toe. Wat nog meer? Bier drinken. Bier drinken, ja. Ja, wat doen we meer? Niet echt activiteiten of zo, dat doen we niet echt. Nee. De activiteiten vinden 's avonds plaats. Ja, altijd 's avonds. Overdag vooral een beetje slapen en tot rust komen. Dan kunnen we s'avonds weer Door. mail. Ja. En hebben jullie tot nu toe al wat succes in de mail? Hij wel, ik heb een vriendin. Dus ik heb altijd succes. Heeft het nog een perspectief qua vakantieliefde iets? Of was het... Het is gewoon hier leuk, maar ik hoef niet voor langer nog. Leuk voor een weekje. Inderdaad. Ja, is toch zo? En geldt het voor haar ook? Hoe welke? The clouds have gone away to start a brighter day. We have waited far too long. It's time to let it out. You know what it's about. I've waited all to feel the sun. The harder it gets, the faster we seem to fall in love. The deeper we fall, the more we lose control. Set your mind free, it's a year of summer. Keep your heart strong, 'cause the summer's here. Set your mind free, it's a
goed gedaan. Ik vind het kei knap van jou. Goed zo, schat. Ik vind het echt heel knap. Welke proef dan meteen? Moet je weer weg uit? Nou, maar ik heb van de week met de boot weg. Ik kwam nooit, hè? Dit is Camping Live. Dit is gewoon een open toppie. Hiervoor komen wij op een camping. Ja? Ja. Maar dit is wel een behoorlijk massale barbecue, hè? Ja, maar wij zijn hele leuke en massale mensen. Gezellige mensen. We houden van gezelligheid. Ja. Dus, dat is heel belangrijk. Hoe is dit dan zo ontstaan om met het hele veldje te gaan barbecuen? Omdat wij een hele goede band hebben met elkaar. En Paken die wou graag weer barbecue. Ja, en opa en oma, dat zijn het oudere stel daar zo. Die zeiden van nou, wanneer gaan we nog een keer barbecue? Vorig jaar was het zo gezellig. Ga nou maar zitten, dus hoor. Dat komt bij wel deze in hebben we nog weer een barbecue georganiseerd. Jim en de Paken en Beppe van het veld. Dat beweren ze altijd, ja. Ja? Ja. En dan kun je het speel wat in de hand houden? Oh, dat jet wel. Wij doen er geen moeite voor. Nee? Nee, valt dat. Nee, het zijn horen die dat de regie hebben. Oh zo. Ja. En wij zullen leidelijk dat. Ze passen voor de bus, hè? Ja? Ja. Je bent wel om je tacht? Ja, heel lief. Ja. Er zijn wel eens dogen die wat bedijn hebben, maar jongen. Maar je had zelf wel jong geweest, hè? Ja. Maar wat doen ze dan? Nou, de caravan wat heen en wij hebben. Ja? Ja, dat gebeurt wel eens. En dan is hij ook erin tussen kort. Nou, daar zitten we erin. Wij zijn altijd wat een rummikupje te jaren. Zo, en ik ben altijd de verliezer. Ah. Nou, en die moet er ook werden. Alleen nog in de Nou? vakantie. In de Dus, vakantie gaan we rummy. Maar dan doen ze de Rummy Cup denkjes op tafel, hè? nou, staf hier is dan haast nog net, maar het is verder wel leuk. Ja, ja. Sommige dingen. Omroep Friesland, Simmering Friesland. We zullen nou eventjes naar ons verslag houden. Ook zelfrust. We sjoggen zelfs even op de camping bij Wendy Kennedy. En dan weer naar de camping, Gerrit de Boer. Test, test. Hoe liep het met de verbinding? En dat is Ruud Blackman. Are you with me? You know Bigley, hè, dit? Ja, dat heb je bij de omroep net. Nee, dat heb je bij de omroep net. Nee, dat is niet een mooie auto op paard. Ja, bij radioverslaghouders op een eigen auto. Maar nu heb je dus een camper van de zaak. Nou, er is nog een versje voor en daarna zal ik even live. Is het nou gesponsord voor jou, zo'n moment? Oh voor nee. dat live giest? Nee. Ja, want dan zou ik, we hebben zo'n saf eigenlijk maar saf vaak op een dij. Soms op een dij of zo, 8 keer. Dus dan op een gegeven moment, nee, dat beste ballon. Jij was gisteren het water op. Ja. Hoe was dat? Eng. Eng? Ja, echt? Zijn jullie ook opgeslagen? Ja, 2 keer. Oké, dus dat is de reden waarom dat jullie vandaag nog niet het water op gaan? Nee. Ja, dit is het werking. Ik begin om na kwartier 16 keer wekken dan. En het is soms tot jongens uit 10 uur. Dus het is best wel onpoortje. Ik heb deze week wel gemiddeld 12 en 14 uur ontwerp geweest. Maar dan krijg je voor 8 uur betalen. Waarom doe je het dan een beetje rustiger aan? Ambities. Je willen mooie radiomaatje. Simone Scheffer die had al de hele week de omroepcamper geparkeerd op het vakantiepark Burgermamar. Ik wel bekend als Klein Zwitserland. En juster weer een leerzame dag. Wat hebben we nou? Doe juist kruinende Limburgers. Brabanders. Ook Brabanders, oh ja. Ik heb dat verschil dan net. Maar echt, Arjen, het is een lust om te zien wat hier nou al gebeurt. Maar dan ben ik gewoon een vakidioot dus eigenlijk. Ja, knettergek. Echt knettergek. Denk je dat zelf ook wel eens van Simone, waarom doe je net wat rustiger aan? Ja, dat denk ik dan wel eens tussendoor. Maar ja, dan zoeken we wat. En dan denk ik, oh, mooi verhaal. Zo knalt zichzelf eigenlijk tot zo'n weekend heen. Ja, je moet jezelf op een hoog niveau houden. Want als het achteroorleunen kiest, dan krijg je het verhaal net. En dan kak je in en dan is het gewoon niet leuk meer. Dus zo nou en dan denk je van nee, ik weet net wat ik nog gedaan had. Maar dan hebben we wat en dan ben je weer blij.
Wat zei je? Als ik droog ben, dan mag ik wel in de auto. Als ik niet droog ben, dan mag ik niet in de auto. Je moet weer naar huis dan. Ja. Dan laten ze die dan hier op een camping. Nee, dan mag ik net meer boevenbjatje. Jij ook. Je moet zelf worden gedroogd. Ja. Je stuurt ook. Gaan jullie ook vandaag naar huis? Ja. Wij ook. Maar nu ben je weer droog. Nee jongen, ik ga allemaal kleren nat. Nou, maar ben je nog niet mentaal of net? Nee. Nee? Is dat net zo'n goed idee? Nee, ik ben heel boos. Nou, dit droeg het sap maar weer op, ja? Echt weer? Het is hartstikke mooi waar, het is sap maar weer droeg. En jou bent dus de mem van? Ja, de mem van. Patrick. Van Patrick. Ja. Maar je ziet er nogal over in hoe de wie te clean. Ja, maar dat is Patrick. Ach. Maar het is een lief jonkie, hè? Ja. Ja. Hij heeft nog helemaal verstand. Ach. Daar is het. Ja, ja. Nee, maar hij hier ook tegen hem staan. Ik zei, ja, met het alles inpakt. Dus hij was net vies, meidje. En wie het, ja, dat had een beetje letterlijk op dan. Ja, zijn zwaar weer net nodig? Nee, ja, valt wel mij. Had al wel eens droge klingen om, hè? De grote wasmand zit er wel vol. Dus, Patrick? Hè? Nee, nee, dat is nou over en uit. Ja.